in OK1. Dr. Studenitski gaat, voordat hij het oor dichter tegen haar hoofd gaat plaatsen, eerst de vorm van de oorschelp van Donna Jo aanpassen. In eerste instantie dat we die toren creëren, dus dat we dit doen. En dan wil ik graag dat dit het resultaat is. En als ik dit mooi genoeg vind, dan ga je daarna iets van de oorschelp en dat ik die ook iets achter de kant heb. Paps Warneveld is operatieassistente. Zij staat dokter Studenitski bij tijdens deze ingreep. Deze operatie ga je niet alleen. Daar heb je wel een paar handen bij nodig. En Max die heeft deze operatie al heel vaak met mij gedaan. Dus die weet precies wat ik nodig heb. Dat maakt het werk hier ook heel fijn. Dr. Erik Zonneville staat inmiddels al uren op zijn benen. Hij is bezig met het buiktransplantaat van mevrouw Gabelhoorn. Dat neemt nogal wat tijd in beslag. Momenteel ben ik de kleine bloedvaatjes aan het opzoeken die weefsel van bloed voorzien. Met hele kleine stapjes tegelijk. En dat is een gedeelte. We hebben het land nu helemaal koud en ook op de bloedvaten. Het stuk buikweefsel zit nu nog wel vast aan de bloed.